Yo, we zijn hier vandaag weer met een nieuwe video. Het is vandaag, even kijken, het is 23 september bij het 9:15 in de avond. Ik ga proberen vandaag nog online te kijken, want we hebben iets interessants vandaag. Fat Nick, hele kankergoeie artiest uit Amerika. Ik heb in 2020 volgens mij wel eens een paar video's, ik ga het eens even kijken. Ik heb in 2020 volgens mij wel eens een paar video's over hem gemaakt. Kijk, je hebt zo'n vergrootglasje op mijn kanaal. En als je daar intypt, Fat Nick, even kijken. De laatste video die ik over hem heb gemaakt, is 2 jaar geleden. Oké. Toen maakte hij nog een beetje duistere, trap-achtige dingetjes. Hij had wel een hele goede eigen sound. En ik ben hem na 2020 een beetje vergeten of zo. Ik volgde hem nog wel, ik had hem zelfs even ontvolgd. Maar toen kwam ik hem weer tegen en toen had hij 2 nieuwe albums uitgedropt waar kankervette tunes op staan. En toen ben ik hem weer beginnen volgen, iets meer dan een halfjaartje geleden. En ik was hem eigenlijk helemaal vergeten. En toen heb ik ook al zijn nummers die ik luisterde weer in mijn playlist gezet. Zo, what the fuck, PSA, ik weet niet of het zo uitspreekt, Fila. En zo nog een paar classics, Iced Out, Swipe Swipe, Wildin. Allemaal fucking classics, allemaal kankergekke tunes. Nieuw Ops, ook fucking classic. Maar hij heeft dus een paar weken geleden, gaan we even kijken. 10 dagen geleden, oké. Hij heeft een paar weken geleden een beetje een Zero's punk album gedropt. Beetje Blink 182. Beetje Green Day-achtig. En het is fucking hard. Ik vind niet alle tunes vet. Maar er staan me toch vette tunes op dat album. Ik heb een playlistje gemaakt met alle tunes van het album. Omdat ik het even goed moet beseffen. En we gaan vandaag op een van die Zero's Punk tunes reageren. Fat Nick, Virgo Summer. But anyways, let's move on. This is new guy. He's come. Ik vind deze guy geweldig. Ik was hem helemaal vergeten. Ik vind hem geweldig. Coming to town soon. We're giving away 2 tickets with the raffle. Call us over here again and maybe you'll be able. Deze guy die zit al in de game sinds, wat zal het zijn, 2012, 2013. En in 2018 heeft hij zijn beste album gedropt, Generation Dump of zo. Ik voel iets in met zo'n groene cover op een kerkhof. Toen heeft hij een paar jaar geen album gedropt. En toen ik weer voor het eerst op zijn Spotify keek, had hij 3 nieuwe projecten, waarvan eentje met Pooja. En 2 solo projecten, zeg maar, bro, daar staan fucking gekke tunes. Ik heb ook eentje met Shakewell en zo. Maar bro, het fucking hard. Be able to see Fat Nick live. Anyways, here's Fat Nick with Virgo Summer. Ik zeg eerlijk, dit is echt fucking hard green. Het zijn fucking harde Green Day vibes. Fucked up, walk a faded with a girl from my last show. Long dark rose, chain smoking, don't know where's home. Got too many issues, baby, I'm just better off alone. Dit is gewoon, bro, dit is echt, toen ik dit voor het eerst hoorde, ik had natuurlijk al een paar snippets op zijn Insta gezien en haalde al een paar tunes uit. Ik vind dit een van zijn beste albums, for real. Ik vind dit een van zijn beste albums. Ik zal dadelijk nog even ergens een tune in beeld laten, maar ik doe dat nu wel. Dit is een oude tune van hem. Dat was een oude tune van hem. Ik denk dat dat PSA was. Dat is een oude tune van hem. En dat is wat ik... Had ik niet ook... Volgens mij heb ik ook een video over die tune gemaakt, maar oké, doet er niet toe. Dat is een beetje wat hij eerst maakte. Hij had eerst ook best wel een eigen stijl, zeg maar. Een beetje duistere, op de loer liggende type beat, zeg maar. Op de loer liggen type beat. Maar nu komt hij met dit. Eerst was het allemaal Glocks, dit, dat. Nu is dit. Ik vind dit net zo hard als een andere shit. Ask me when my eyes coming down, bitch, I don't know. Said I love you, I was faded last night. I was turned up, kicked up by the moonlight. Shorty said she only ever dated water signs. It's a Virgo. En ja, bro, ik reageerde eigenlijk alleen maar op hiphop. Ik luisterde eerst ook eigenlijk alleen maar hiphop. Maar in 2021 heb ik Johnny Cash herontdekt. Een van mijn favoriete artiesten, of altijd een van de beste artiesten die er zijn. Maar dat luisterde ik toen ik kind was al. Maar toen heb ik dat herontdekt, nu heb ik een hele playlist met al zijn liedjes. Maar ook, nu zijn we op meer. Nu is onze visie is verbreed. Dit is fucking hard. Als je het niks vindt, oké, ik kan erin komen. Als je op dit kanaal bent, verwacht je vaak hiphop, maar dit... Bro, ik moest hier een video over maken, ja, want luister. Oh, summer baby, be mine. Rewind, fast pace into my next life. I'm not the same, baby, he died. Issues, fucked
up and I miss you. I've been with too many problems, wish I could forget you. She's a ghost girl with the green eyes. Has a loop in my side. Yo, even voor Fat Nick. Yo, Mr. Fat Nick, I'm a big, big, big fan from the Netherlands. And you make crazy music, man. I love it, I love it. 5 stars, 5 stars. So since we got high, I can't keep waiting. She knows I'm the monster she created. Fucked up, woke up faded with the girl from my last show. Long dark rose chain smoking, don't know where's home. Ja, dit stukje van de clip stond op Insta. Dit stukje van deze clip. Ik heb het heel veel over de muziek, maar deze clip is ook gewoon. Het past. Het is echt die Green Day type shit. Het is een beetje die van somebody was throwing a well and got a run. Beetje die Shrek tune, weet je wel. Beetje dat soort type of shit. Got too many issues, baby, I'm just better off alone. Ask me when my eyes coming down, bitch, I don't know. Said I love you, I was faded last night. I was turned up. Ik heb dus één van de twee video's over Fat Nick, die heb ik met mijn broertje opgenomen. En dat is al de start dat dat meer dan 3 jaar geleden was. Mijn broertje die heeft een bloedhekel aan dit soort muziek. Sven is mijn broertje. Die heeft een bloedhekel aan dit soort muziek. En ik was laatst met mijn ouders. Elke zaterdag eet ik met mijn ouders en mijn broertje op friet. En dan zetten we allemaal zo. Iedereen mag een clip opzetten. Want we houden alle 4 kankerveel van muziek. En ik ben altijd een beetje de guy die een beetje raar uit de hoek kan komen soms met een clip. Maar ik had dit dus opgezet. Mijn broertje kende dit nog. Maar hij zei van, dit is niks. Ik zette het net op waar mijn ouders alleen bij waren. Die zeiden van, dit is echt muziek wat je broertje zou luisteren. Bro, Sven, als je dit kijkt, begin te beseffen, man. Dit is toch gek? En dit is echt een goed voorbeeld van je hebt je eigen sound en je evolueert je eigen sound en je doet dat zo even helemaal opnieuw. Dit is een goed voorbeeld van je hebt je eigen sound en je evolueert je sound op een goede manier. Je werkt echt aan je muziek, zeg maar. En dat heeft deze guy zo fucking goed gedaan. Holy shit. Kijk mijn oude 2 video's over deze guy terug en je begrijpt wat ik bedoel. Hey, you look what I'm about to explode for a while. See you all in my shows now. Go down, whole globe, you look up from the school. Die hot dog mutsen is ook kankerhard, man. Waar kan ik die kopen? Fucked up, walk up faded with the girl from my last show. Long dark rose chain smoking, don't know where's home. Got too many issues, baby, I'm just better off alone. Ask me when my eyes coming down, bitch, I don't know. Maar dit is ook echt, dit is niet alleen precies zo'n tune, zo'n 20 Zero Spunk, maar ook precies zo'n clip. Dit is gewoon goede muziek. Zeg maar, dit is gewoon los van smaak, dit is goed, als je snapt wat ik bedoel. I love you, I was faded last night. I was turned up, kicked up by the moonlight. Shorty said she only ever did it, water signs. It's a Virgo, summer baby, be mine. Ik zou deze guy dus ook echt graag live willen zien, man. Dan maak ik ook een V-vlog. Dan zorg ik dat deze guy even wat zegt in de V-vlog, man. Ik zou deze guy zo graag nog eens live willen zien. Wie zou er mee willen? Wie zou ook Fat Nick live willen zien? Gooi het in de kanker comments. Ik heb die clip daar straks nog gekeken. Ik kom er nu pas achter. Die guy doet drinken in het drankje van die guy. Die guy drinkt en die guy moet naar de wc. Bro, ik had dat nog niet zo. Ik had het nog niet beseft. Ik sliep nog. Fat Nick for president, ook in fucking Nederland. Fucked up, walk up faded with the girl from my last show. Long dark rose chain smoking, don't know where's home. Got too many issues, baby, I'm just better off alone. Ask me when my eyes coming down, bitch, I don't know. Said I love you, I was faded. Maar ook gewoon even, ik heb het nog niet eens geliked, ook even. Deze guy, je moet dit album van mij sowieso luisteren, anders zijn wij geen matties. Maar laat me even mijn Spotify openen. Ik ga even een paar tunes zeggen die je moet luisteren van deze guy, ja. Ik knip hier waarschijnlijk een beetje in. Let op.
Je moet sowieso nieuw ops. Strap in the club. Swipe, swipe. What the fuck. PSA. Pemex. Die bro, echte G's kennen die tune. Sleepwalking. Static. Pocket rocket. Block sweepers. Up block spinners. En ga zo maar door. Allemaal tunes die jullie moeten checken. Deze guy is echt een fucking kunstenaar. Deze guy zou een tune met Parsa moeten maken, man. For real. Pooja. Ik vind Pooja niet de beste artiest die er is, maar die heeft ook wel gekke nummers. Die staat op het album van Young Gravy, Sensational. Met Ramirez en nog zo'n andere guy, The Boys Are Back in Town. Bizarre tune, bizarre tune. Summer baby be mine. Ja, dit is vet. Er is een reden dat ik dit reageer. Ik wil jullie nogmaals op wat nieuws zetten. Oh, Luca, je hebt op dit gezet. Bro, dit in Nederland wordt dit niet echt gewaardeerd of zo, heb ik het idee. Kijk, er zijn wel beseffers. Iedereen die op mij geabonneerd is. Jullie zijn allemaal beseffers. Jullie snappen muziek, zeg maar. Maar grotendeels van Nederlandse jongeren en eigenlijk gewoon mensen verdiepen zich niet in iets waardoor al dezelfde shit in de top 40 staat. Dit zou in de top 40 moeten. Dit, Joost, maar dat staat wel eens in de top 40, Joost. Jeugd tegenwoordig staat er ook wel eens in. Mijn punt is niet zo sterk. Maar oké, jullie snappen toch ergens wat ik bedoel. Alles wat in Nederland in de top 40 staat is basically een beetje hetzelfde. Bro, ik spreek jullie bij de volgende video. Brunson. Yo!